Er is actie nodig om de Zeeuwse economie een oppepper te geven, want de toekomst ziet er somber uit. Als je niet innoveert, ben je op een gegeven moment niet meer relevant. En niet aan vernieuwen, niet vooruitgaan, leidt op een lange termijn naar een doodlopend straatje. En er zijn nog wel meer uitdagingen. En verder in deze Zeeland nu vandaag. SGP vindt regenboogvlag polariserend en wil er vanaf. En de sergeant krijgt een opknapbeurt. Goedenavond. Het gaat niet goed met de Zeeuwse economie. Uit cijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek blijkt dat de economische krimp hier harder gaat dan in de rest van het land. Er is grote krapte op de arbeidsmarkt en het stroomnetwerk zit ook vol, waardoor het voor nieuwe bedrijven minder interessant is om zich hier te vestigen. Veel uitdagingen voor de Zeeuwse economie de komende tijd. Landelijk gezien krimpt de economie 0,4%. In Zeeland is dat 1%. De belangrijkste oorzaak daarvan ligt in Zeeuws-Vlaanderen. Daar was de afname maar liefst 7%. Daarnaast is er op veel plaatsen behoefte aan personeel. En de netcongestie is ook een bekend probleem. Ageet van Maldegem is coördinator van het kenniscentrum Ondernemen en Innoveren van de HZ. Volgens haar staat de Zeeuwse economie voor moeilijke keuzes. Ik denk dat we met elkaar onze innovatiekrachten, ons denkvermogen moeten gaan bundelen. En onze handen ineen moeten slaan. Overheden, onderwijs en het bedrijfsleven, de hele maatschappij. En met elkaar aan de slag moet om tot nieuwe oplossingen te komen. Van Maldegem deed onderzoek naar hoe het MKB ook grote innovaties kan gebruiken. Als je niet innoveert, ben je op een gegeven moment niet meer relevant. En niet aan vernieuwen, niet vooruitgaan, leidt op een lange termijn naar een doodlopend straatje. Ja, oersterk is die Zeeuwse economie dus niet. En economie staat deze dagen in Goes ook centraal. Want daar is zojuist de netwerkbeurs Contacta begonnen. En daar staat voor ons dan weer verslaggever Anke Tanihatu. Ja, Anke, ik kan me zo voorstellen dat dit een belangrijk onderwerp van gesprek zal zijn deze dagen. Ja, daar zal hier zeker over gesproken worden. Want die overvolle stroomnetten die zorgen natuurlijk voor problemen bij die bedrijven. En hoe gaan ze dat aanpakken? Maar dat niet alleen, ook die krapte op de arbeidsmarkt. Dat is natuurlijk ook een item wat hier heel erg aan de orde gaat komen. Hoe gaan we dat oplossen? Vooral voor Zeeuws-Vlaanderen. Want dat is natuurlijk al meer dan een jaar in een recessie, dat gebied. Ja, nu heeft de Contacta ook ieder jaar een thema. Dit jaar is dat voorsprong door vitaliteit. Wat bedoelen ze daar eigenlijk mee? Ja. Nou, als je om je heen kijkt hier, dan zie je ook overal staan werkveilig, shop, vitaliteit, werkveiligheid, gezondheid. Dus dat gezond houden van je werknemers, dat is echt wel een item hier zo op deze beurs. Hè. Er zijn heel veel dingen over voeding, over sportactiviteiten. Alles om dat ziekteverzuim zo laag mogelijk te houden op die werkvloer. Want ja, als je je personeel wil houden vandaag de dag, dan moet je gewoon heel goed voor ze zorgen. Ja, nu staat de Contacta ook bekend om de workshops en de lezingen die dan weer worden gegeven door bekende namen. Is dat dit jaar ook zo? Ja hoor. Ja hoor, ze zijn er weer hoor. Bijvoorbeeld Irene Wust. Nou, dat is een oud schaatser. Die heeft zowat alles gewonnen wat er maar te winnen valt op wereldkampioenschappen en Olympische medailles. Die is er. En voor de jongere beursbezoeker is er ook wat. Monica Geuze is hier ook te gast. Die komt volgens mij donderdag. En die is natuurlijk begonnen als vlogger en influencer. Maar is tegenwoordig ook een hele succesvolle ondernemer. Dus daar is voor iedereen wat hier. Anke Tanihatu, dank je wel. Als het aan de SGP in Rijmerswaal ligt, wordt de regenboogvlag niet meer gehesen bij het gemeentehuis. Volgens de partij zorgt de vlag voor verwarring en polarisatie. De partij wil alleen nog maar de Nederlandse vlag hijsen bij het gemeentehuis. Vanavond dient de partij een motie in om het vlaggenprotocol van de gemeente aan te passen. Directe aanleiding voor de motie is het besluit van de gemeente om bij het begin van de oorlog tussen Israël en Hamas niet de Israëlische vlag te hijsen als steunbetuiging. Volgens de partij snapten veel inwoners dat besluit niet, omdat de regenboogvlag wel gehesen mag worden. De buskaartjes in Zeeland worden in januari toch niet duurder. Het provinciebestuur heeft besloten de inflatie niet door te berekenen. Als dat wel zou gebeuren, zou een busrit bijna 12% duurder worden. De Deputeerde Staat heeft dit besloten omdat ze anders vrezen dat er minder mensen met de bus gaan reizen. Busvervoerder Connection wordt wel gecompenseerd voor de inflatie en krijgt van de provincie hier 1,2 miljoen euro extra voor. De maatregel geldt ook voor de haltetaxi. De gemeente Capelle zet handhavers in om overlast bij sportcomplex De Bloesem tegen te gaan. Een groep jongeren viel de laatste tijd bezoekers van het sportcentrum lastig. De groep hangt vooral in de avond- en nachturen rond bij het complex.
Door de overlast zouden sommige kinderen niet meer alleen naar de bloesem durven te gaan. Ondanks de overlast en pesterijen wil de burgemeester van Capelle niet spreken over een onveilige situatie. Ik vind dat echt groter worden. Dat zou ik echt niet willen zeggen. Het zijn 2 incidenten die bij ons bekend zijn. Maar mochten er nou dingen gebeuren, doe vooral aangifte. Want dat geeft ons en de politie ook een reden om andere stappen te zetten of aanvullende stappen te zetten. Of door te gaan met het beleid wat we op dit moment doen. Hoewel Provinciale Staat het niet wil, zal de provincie toch de portemonnee moeten trekken voor het ophogen van de panoramaheuvel in de voormalige Hedwiegepolder. Eerder werd bekend dat de heuvel lager dan de afgesproken 30 meter is en dus extra moet worden opgehoogd. Met grond uit de Prosperpolder wordt de uitzichtheuvel nu op goede hoogte gebracht. Gedeputeerde Arno Vaal verwacht niet dat het om een groot bedrag zal gaan wat de provincie bij moet betalen. En basisschool De Kazenbrood in Sint-Annaland vervulde vandaag een belangrijke rol. De Universiteit van Amsterdam doet onderzoek naar microplastics en daar mochten de kinderen bij helpen. Tijdens deze bijzondere schooldag ontrafelden ze wat er eigenlijk in hun kleding zit. In mijn kleding zit katoen heb ik net gezien, 50% katoen en 50% polyester. Net zoals bij heel veel van de kinderen. Dus dat zijn we nu ook vandaag aan het onderzoeken. Het gaat om een landelijke actie. De uiteindelijke resultaten laten nog wel even op zich wachten. De kinderen hadden het erg naar hun zin, maar wat hebben ze nou eigenlijk geleerd? Ik weet het niet eigenlijk. Ik heb geen idee. Dat er microplastic in kleding zit. Want dat komt, als je ze dan uitwast, komt het in het riool en dat komt dan ook weer in het water en dat eten de dieren dan weer op en dan gaan ze dood. Zo, en in totaal doen 160 basisschoolklassen en meer dan 2300 leerlingen uit heel Nederland mee aan de proef, waarbij ze dus monsters nemen van hun eigen kleding. Ze begeleiden al decennia schepen langs de Walcherse kust, zodat de scheepvaart weet hoe ze de goede koers aan kunnen houden. Maar de kenmerkende lichtopstanden zelf in de duinen bij Dishoek en Zoutelanden verkeren allesbehalve in een goede staat. Nu staan ze in de steigers en worden ze opgeknapt. Het is een herkenbaar stukje Walcheren. In totaal 3 lichtopstanden die in de duinen staan bij Dishoek en Zoutelanden. Gemetseld in hun kenmerkende 2 kleuren. De 3 torens zijn tussen de 12,5 en 14 meter hoog en ze zijn gebouwd in 1950 en 1951. Ze waren echt aan een opknapbeurt toe. Kozijnen waren slecht, er komen nieuwe kozijnen in. Metselwerk wordt helemaal opnieuw gedaan, voegwerk wordt opnieuw gedaan. En dan krijgt het netjes een schilderbeurtje. Rijkswaterstaat geeft toe dat het onderhoud eigenlijk eerder had moeten gebeuren. Door bepaalde omstandigheden, niet de juiste contracten en dat soort dingen, is er achterstallig onderhoud ontstaan. En dat hopen we nu goed te maken. Het was nog niet te laat. Het is nog niet te laat. De torens vormen samen een zogenoemde lichtlijn in noordwestelijke richting om schepen veilig door de vaargeul van het Oostgat te loodsen. En die geven de diepst bevaarbare route aan. Met alle technologie die schepen momenteel aan boord hebben, zijn dit soort lichtopstanden dan nog wel nodig? Zijn er echt nog schippers die hier naar kijken en denken, oh ja, gelukkig? Ja, zeker. Buiten alle navigatiekaarten, wat er elektronisch is tegenwoordig, wordt dit echt gebruikt. Als ook het lichtje uit is, dan krijgen we direct ook een melding hiervan. En zijn ze blij dat hij weer brandt. Rijkswaterstaat verwacht het werk aan de lichtopstanden dit jaar nog af te krijgen. En ik praat er nog even over verder met verslaggever Niels Schuurbuurs. Ja, Niels, een van die kleine vuurtorentjes die krijgt na de opknapbeurt een andere eigenaar. Hoe zit dat? Dat klopt. Dat kleine vuurtorentje bij Zoutelanden wordt dan eigendom van de gemeente Veren, die er een monument van gaat maken. Dus dan worden zij ook verantwoordelijk voor het onderhoud en moeten ze daar geld en middelen voor beschikbaar maken. Ja, die andere 2 kleine vuurtorentjes, om ze zo even te noemen, die staan ook in de gemeente Veren. Waarom gaan die dan ook niet over naar de gemeente? Omdat de huidige beheerder Rijkswaterstaat dat niet wil. Die 2 torentjes die houden namelijk hun nautische functie, dus blijven een licht voor de scheepvaart. En die toren in Zoutelanden niet. Dus die toren in Zoutelanden krijgt straks ook een ander licht. Niet meer voor de schepen, maar meer om de sfeer van de toren te behouden. Omdat het een monument is, wat mensen natuurlijk graag zien. Een beetje vergelijkbaar met de vuurtoren van Breskens. Ja, die ook zijn functie is verloren inderdaad. Niels, dankjewel. De zon scheen geregeld vandaag. Alleen aan de kust was er af en toe kans op een buitje bij maximaal 12 graden. Met nog wel een vrij krachtige wind uit het zuidwesten. Morgen ziet het er een stuk minder zonnig uit, want het is regen wat de klok slaat morgen. Bij maximaal 11 graden en wederom een krachtige zuidwestenwind. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Voor het laatste nieuws kun je natuurlijk altijd nog terecht op onze site en in de app. Voor nu alvast een hele fijne avond.